de reden dat wij Joert kreeg het idee van op het wetter had dus alles te krijgen met die wetterskipsverkiezing en met de plannen van de politici die dan te kiezen binnen. En ja, ze staan wat in skaat van die orenverkiezing, die op hemzelf al net niet zo populair binnen. Dus we dachten, dit is een mooie gelegenheid om de partijen mij haar listloekers Joert eens even goed in beeld te brengen op deze prachtige locatie. De eerste listloeker die het Joert onbar is Trinke Elshoff van de partij BBB. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat betekent dat eigenlijk? Ja, dat is bedrijf, boer en burger wettenbelang. Ja, eigenlijk een beetje een lang verhaal, maar als zittende bestuursleden, als voormalige fractie Werk en Water, die houdt ermee op, dat die een noordelijk verband, hebben wij het initiatief genomen om een belangenpartij op te richten voor het Friese. En dat is bedrijf, boer en burger wettenbelang worden, omdat wij zijn van de politiek, jij hebt eigenlijk net die wettenskip dus, die zit in de provincie, die bepaalt de kaders en in het wettenskip is het wettenbelang het belangrijkste. Ja, maar dan denk ik BBB, nou dat is 3 keer de boer, die bent een soort boerenpartij. Nou, dat kan je ook denken, maar het staat heel duidelijk voor bedrijf, boer en burger. En die volgorde die had ik niks te maken met het belang. Dat had alleen te maken met de alfabetische volgorde. En waar wij vooral voor gaan is een stukje functionaliteit. Dus dat betekent dat wij wetten beheren in de zuiverste vorm. Veiligheid, goed peil voor iedereen, dus ik voor de burger. Maar even beginnen bij jezelf. Trinke Elshoff, je bent boerin? Ja, ik ben boerin. Dat klinkt altijd wel zo van, nou, die melkt elke dag de kaai. Nou, ik ben boerin, maar ik ben ook bestuurder. Ik doe een aantal dingen buiten de boerderij. Mijn man doet voornamelijk daar het werk. Ja, vanuit die achtergrond ben ik in het wettenskip gekomen, 11 jaar geleden. En heb ik eigenlijk altijd gefunctioneerd. Maar ik zorg wel in een breder belang van, ja, ik woon in een gemeenschap in het veenweidegebied. En dat is op het moment nogal een punt van discussie. Nou, daar zorg ik dat natuur, landbouw en ik de bewoning alle te krijgen het maar een bepaald pijl. En dat ik graag zo houden wil. En ja, daar zorg ik die belangen wel bij elkaar komen. Maar nog even hoe dat bedrijf, wat voor bedrijf is melkveehouderij? Het is melkveehouderij, ja. En ja, wij zitten op de randen van Friesland en Overijssel in het veenweidegebied. En daar melken wij kaai, ja. En hoe wichtig is het wetter voor het terugbestaan van je bedrijf? Heel belangrijk. Ja, een goed wettenpeil is heel belangrijk. Nou ja, wij moeten eigenlijk wel op ons land kunnen komen. Maar het is net zo dat we nog zeggen van het moet maar jip. Want dat is dan voor u het ultieme doel. Hoe droeger, hoe beter? Hoe droeger, hoe beter? Nee, absoluut niet. Wij doen ik een agrarisch natuurbeheer. En nou, wij ben in een gans gebied. Maar daar zorgen wij wel dat een passend peil. En dat is net zo dat direct een diepteontwateringspeil is. Maar gewoon een passend peil. Waarbij wij ons werk en het waan in een combinatie met ik een goed beheer. Van de grond die we nou ja, op lettere maaidatum hebben en dergelijke, daar moeten wij mooi de futten kennen. De verwachting is dat de opkomst net zo hoog is en dat zou wel eens komen kennen, omdat mensen net het idee hebben dat er sprake is van een probleem. Het is al je goed regelen hier, dus laat ze er maar mooi met rokken. Nou, dan doen we het goed aan de ene kant, maar aan de andere kant hebben we het dan net goed niet. En dat hebben we ook al gezien toen aanvang van de campagne. Zo de politieke partijen die zijn bekend. Wij moeten eigenlijk uitlezen wie wij binnen en wij moeten ook nog uitlezen van wat doet het wettenskip eigenlijk. Want het gaat zo goed, hè? Want als ik in calamiteiten binnen, dan denken de meesten van ja, wat moeten wij eigenlijk met het wettenskip? Kost alleen maar geld. En nou ja, goed, dus wij zitten van wij willen toch meer die wettenskip bij de meesten brengen en ja, het stukje belang ik naar voren brengen. Maar als je praat over belang, dan ja, er zitten die droege futten. Dus als je in de stad woont, dan wil je graag dat het wetten fungeert op het tijd en dat er in de grachten scanwetten zitten en dergelijke. Nou zit u stiert er haast op, maar mensen die het meer weten willen, een website? Ja, bedrijf, boer en burger.nl. En schilder daarop, we hebben een hele leuke filmpjes op stieren. Trinke Elshoff, dank u wel. Jo, ik bedankt.